Joet binnen we bij de Kate. Het klomke! Keten ben vaak negatief in het nijs. Maar wat bart er nou eens echt in de wrot van de keten? Ben keten echt zo problematisch? Of zit er misschien wel meer efter? Wij zullen het van u uitziekje. Welkom bij Tour de Kate! Waar binnen we hier? Nou, we zijn bij Kate het Klomke in Jobbeke. Waar is de Kate begonnen? Bij Ustus hier we eigenlijk eerst een hockey staan. Toen zien we daar in het weekend af en toe wel eens even een beker te dwalen. Op een gegeven moment toen breiden we wat uit. Zei Jacobs nu van, hey, wij gaan een staaker van Keepje. Misschien is het een idee om daar de Kate weer in te zetten. Dan hebben we hier de toer even. We nemen hem natuurlijk wel even mee vanaf het begin. Nou, we beginnen het paarstukje. Dan hebben we mooi wat lampjes, want je moet wel maar herinneren vanzelf. Nou, hier komen wel pallets, het is ook nog verhut. Het is geen smarke zon als je reist. Oh, heer! Nou ja, hier gebeurt het allemaal. Valt een tafel waar om in te zitten kunnen en een banksteltje en zo wat. Nou, dan hebben we op de rugse kant hebben een grote beamer en daar hebben we het voetbal in altijd. Nou, dan rennen we verder naar de bekende stamtafel, zoals wij dat nemen. Hier mag we graag aanstaan met de groep. We moeten er even delen, jongens. Maar we er even delen. Nou, hier hebben we 12 uitbattingen. Dat mag we ook nog wel graag zijn, man. Hier hebben we het aquarium, daar hebben we Nemo en er zit van alles wat in. Er ben in de rit van de jaren ik al aardig wat stiert, maar het jet erbij, hè. We hebben hier dus onze hertenkoelkast. Hebben we een mooi plaat erop. Het zit helemaal vol. En nou, het ligt niet meer zo vol, want we drinken heel wat hertog hier in onze keten. Er zijn een paar die Heineken drinken. Nou, onze Heineken koelkast die zit hier. Oh, die ligt ook niet meer zo vol trouwens. Meestal ligt die voller dan onze hertog koelkast. Ik heb dat iedereen wat bijnamen heeft. Heeft ook een bijnaam? Ja, mijn bijnaam is Jubby. Hoe het ontstaan is, weet ik niet, maar in ieder geval zijn je Jubby. Dus ja, dat is blijven hingen. Mijn volledige bijnamen plus mijn eigen namen. Sven Bakker, Bagel B. Booster, BMI, Bolhuis, Bomber, Beerboeloe, Blokken Koning Junior, Bolle Bierbeulig, Bulder, Bakje Bubba, Buizen Koning Junior, Boksbal B13 zonder B12 en een bietje betijd. Dat wie hem. Ja, die van mij is Jutse. We hebben Lars daar achter in het hoekje zitten. Die had ooit een keer schijnen bij Jutse. Ik ben normaal met Jurre. Nou ja, Jutse, nou ja, daar is het mee begonnen. Het komt wel vaak voor dat ik een paar bekers ga, dat ik dan heel vaak pisje maak. Ik ga het opdienen, ik ga het kriegen en ja, dat is mijn blauw, dat draag je dan maar. Maar ik ben er stiekem wel een beetje trots op. Hier op het shirt ziet criminelis, maar dat heeft een oorbetekenis. Ik ben betrokken geweest bij de shirtpartij Boerenprotest, shirtpartij in Heerenveen. Ik ben een van de 3 boeren die ze oppakt toen het hier. Toen kwam ik weer waarom en ik kwam hier in de keten. Ian begon me een keer crimineel te nemen. En ik heet zelfs Niels, dus ja, dan is het criminelis. Voor een hele lange tijd is dat een Jelmer filmpje geweest. Omdat ik graag in deze skateploeg video's laten mij. Haar laatste tijd maakt het mijn zusje, die maakt het altijd video's, zo ik me niet in elkaar prak. Dus de jongens vinden het ook leuk om mij op dit stuit Jelmer prakje te nemen. Dit kwam toch een PlayStation party in de coronatijd. Nou, ik had toen nog een jong zusje en die nam me altijd Owie. Er zat waar de man in de PlayStation party had dat oornam. Zei je dat ik nou Owie. En hoe binnen je hem op die bijnamen kom? Het is voor mij een beetje gewoon bij de tiert, is een beetje uit mij kwam. Ja, Ian doet er wat en dan krijg je er een mooie bijnaam voor je aan. We zeggen dat er al een keer foto's in de tafel zitten en zo. Waarom zitten deze daar? Wij wilden iets unieks doen aan onze tafel. En toen dachten wij, wat is er nou leuker dan onze eigen foto's in een keettafel? En heeft u ook een favoriete foto? Een favoriete foto? Ik zoek naar willen. Wat is het verhaal achter deze foto? Hier bij die foto, wie met twee wie met tennis daar in het veen, wie met toen. Nou, wij hier een jongen bij ons, die ran op een klomp, man. En dat vrouwtje die zei op een moment, wooden shoes. Ik zei, ja, hier komen zijn wij. Ik zei, wil je er een op rennen? En toen zeiden we achteraf, we maken maar een mee op een foto, want dit vinden we zo'n mooi verhaal. Ja, zo ziet dat verhaal er een beetje achter en dat is hartstikke een mooie foto worden. Nou, het zit erop, het Friese vlagje. Dan moest je een voetbalgerelateerde artikelen dragen of onhaal, mijn helemaal weet het wat het wie. En die vrouw die zoekt die vlag van de rij ook klauwen, een beveiliger. Hij zei, belezen is bloederouw. Dat doe je dan net. Ja, dat hier maar Essen Heerenveen te maken. Ik zei bij mij wordt raar naar Essen Heerenveen daar. Maar het zei daarvoor ben we je net. We zijn om het pieltje door in te zien. En we winnen daarvoor Danny Noppert. Friese dater, dat wie dat. Wat heb ik nou jij? Jim geen kou? Dat hebben we gelijk een besluit. Ik roeit wel weg, hè. Onkruid vergeet net. En waarom doet dit nou? Nou, oké, wat oorskapsel, hè. Altijd maar op skeken en matje. Dit die mem ik dat dit onder het wan best? Nee, mijn mem shit het jong motor. Die zei de best hartstikke gek. De kist ik een mollet van. Nee. Slachtoffer nummer 2. Maar waarom bist du nou ik die Holland keels keren? Ja, omdat ik dat leuk vind. Maakt mij niks uit. Hoe is het nou om dit te doen bij hem? Ja, prachtig. Waar is die Tom Deus ik zo snel waai? Ah, uit huis wij. Ik gebruik zelf ook altijd en nou bij iemand anders. Blij mooi? Ja. En doe ik? Wat?
Zo is er ik blij mee. Ik ben hartstikke blij mee. En wat vies zelf van de Kate? Ja, hartstikke gezellig. Mooi plakje om aan je vrienden. Nou ja, die ken je hele leven al. Nou, het viel als een soort van familie. En je met weekends met wat eind gaat. En het is wel jammer dat de tijd duurt en daar is wat negatief in nice komt hier en daar. Maar het is hartstikke gezellig. Zo zit kom de rust een cadeau. Bij deze is de Kate goedkeurd. Als bedankje jou wij deze Jong Frieske vlag. We vinden er wel een mooi plakje voor, ergens in de Kate.